Ja, ik ben de heer D. Nijveen. En ik lees al 20 jaar met schip in Boldert. Ja, houtkachel hè. Ja, heel lekker warm joh. Nou, kom er maar even hier. Al binnen wij te jaren wat oud en wat stram. Toch kennen wij te jaren het werk nou wel dwan. Ik wil dat wel graag leren. Onze jongste jongen die praat wel eens Friestingman. Maar ja, als hij het er dan is, dan... Als jij violin opereert, dan wil ik graag leren, maar ik nou wat vertel. En jij hoort na het hier, dus bijvoorbeeld zou ik zeggen, ja, Frank, eerst naar de winkel en 200 schees op. Nou, weet je, de winkel is vier. Dat is wel zo, maar het is ook weer zo, hoe meer dat jij Fries met mij gaat praten, dan ga je er ook al winnen. Vind ik, dat is een kwestie. Maar ja, ik ben al die fut, hè? Je bent nooit thuis.